allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag heb ik een super mooie doos naast me staan. Want ik heb weer super veel Crafty Pony dingetjes zelf besteld, maar ook gekregen. Dus ik ga het vandaag eigenlijk allemaal aan jullie laten zien. Ik heb het zelf allemaal al zelf bekeken. Dus het zit niet meer in de verpakking. Maar ik laat het gewoon alsnog zien. Nou ja, aan het begin van de vakantie ben ik net teruggekomen van kamp. Schoolkamp, we zijn er aanbeland geweest. En toen ik weer thuis was, heb ik dit Crafty Pony grijze veulentje gekregen. Ja, ik ben er echt heel blij mee. Het is ook heel schattig ook. Ze hebben niet zulke lange maatjes als de gewone ponies hebben. En ook het is gewoon kort, maar ze zijn schattig. Dit is Muffin, het is een merrietje. Dus ja. En dan heb ik direct ook want bij de Penny kan je ook met je 2-jarig abonnement ook een pony krijgen. En ik heb dus deze. Ik heb weer een grijze pony. Dit is Start, ook een merrie. Het is eigenlijk de moeder van Muffin. Ze horen ook bij elkaar. Dus die heb ik ook. En dan heb ik dus ik heb dus wat spulletjes besteld ook. En donderdag ben ik ook jarig. En het is nu dinsdag. En ik heb alvast mijn cadeau, want we hebben online mijn cadeau besteld. En daarvan, als mijn cadeau heb ik deze witte pony gekregen. En daarbij, ik mocht het zelf uitzoeken. En daarbij heb ik als cadeau dit blauwe dekje met singelbeschermer. En ik ga ook alles wat ik uit de doos haal, ga ik ook opdoen. Ik weet niet of het allemaal in één serie kan, maar ik ga het proberen. Dus ik ga het eventjes om mijn pony doen en dan kom ik zo bij jullie terug. Zo, ik heb het ondertussen even opgedaan. Zo ziet het eruit. Ik vind het echt heel leuk staan bij hem. Bij Cookie. Ja, hij heet Cookie. En dit is dus eigenlijk mijn verjaardagscadeau van mijn vader en moeder. Maar het zadel had ik al. Dus ja, ga ik alvast eventjes mijn pony even het tuig afhalen. En dan haal ik zo meteen weer iets nieuws uit de doos. Zo, nou dan pak ik weer iets nieuws uit de doos. Ik heb hier een vliegerdeken set. Hier is het andere deel. Dus dan ga ik de vliegerdeken set ook even opdoen. En dat zie je dan zo meteen ook. Zo, ondertussen is mijn pony helemaal ingepakt met de vliegerdeken. Ik vind hem, ik keur hem goed. Ik ben er blij mee. En dan ga ik het weer afhalen en dan ga ik weer iets nieuws uit de doos halen. Zo, ik pak weer wat nieuws uit de doos. Oh, kijk. Dit is de knuffeldeken set. Ik haal even alles eruit wat erbij hoort. Die bandages. Iets voor om de staart. En nog een bandage. Dus ik ga even mijn pony ermee aankleden. En dan kom ik zo weer terug. Oké, mijn pony is ingepakt. Nou, ik vind hem best mooi. Alleen het enige nadeel vind ik is die gaten van die ogen, die zijn niet zo goed op de plek. Maar voor de rest is hij goed gekeurd. Dus dan ga ik zo meteen weer aftuigen en weer iets nieuws uit de doos pakken. Ik ga nu alvast wel even. Ik heb hier de roze met witte sterrendekje met singelbeschermer. Dus dan als ik dan zo weer terug ben, dan heeft hij het zadel op met dit dekje en singelbeschermer. Oké, ik heb het zadel opgedaan met het singelbeschermer en het dekje. Ik heb de bandages er ook even opgelaten, want het matcht heel goed. Nou, ik ben er blij mee. Dus ja, hij is goedgekeurd. Dus dan, als ik zo meteen weer bij jullie terug ben, ik heb nog 3 dingen in de doos zitten. Dus dan kom ik zo weer bij jullie terug.
Oké, ik ga weer iets nieuws uit de box pakken. Oh, ja, hierbij heb ik geen pony nodig. Nou ja, hij kan wel hier blijven. Hierbij heb ik de ruiter nodig. Want dit is namelijk de body protector. Even denken. Zo moet hij. Oh, kom op. Het is eigenlijk best simpel om op te doen. Je kan eigenlijk zelf wel zien. Je hebt niet echt per se een instructieboekje erbij nodig. Want je kan eigenlijk al wel zien hoe hij op moet. Tenminste als je weet hoe een echte body protector ook werkt. Nou, dit is de body protector. Ja, ik keur hem wel goed. Ik had eigenlijk gedacht dat het echt wel iets harder was. Maar het is ook dus gewoon echt stof. Nou, het is wel grappig bedacht. Oké. Nou. Dan een paar steeksets. Oh, daarvoor heb ik deze pony niet nodig. Die zet ik even hier neer. Daarvoor heb ik Star nodig. Want deze was voor Star. Want deze heb ik dus bij de Penny gekregen. Deze steekset. Dus... yes. Nou, dan ga ik even mijn pony aankleden. Ja, nu ga ik iets met Star doen. Want deze wordt bij Star. Dus ja. Zo, ik heb mijn pony helemaal aangekleed. Ja. Ik ben er best tevreden mee. Deze is ook goedgekeurd. Dus dan gaan we weer over naar Cookie. Nou, het laatste product is de roze deekset. Nou ja, ik laat gewoon... Nu zet ik hem niet op pauze, hoeft niet per se, want het is toch het einde van de video. Nou, dan doe ik gewoon altijd eerst het halster om. En ik laat gewoon het touwtje eraan zitten. Zo, trek ik hem goed aan. Zo, die zit nu ook op. Dan doe ik het deken op. Dan trek ik de voorkant vast. Dit draadje gaat dus altijd stuk bij mij. Nou, dat hoeven jullie niet te zien. Zo, mijn bilkont is weer gemaakt. De buikriemen vast. Moeten wel gekruist. Zo. Dan kunnen de bandages om. Zo, en dan de andere kant. Oh. De laatste. Die. Zo, nou, helemaal op. Ja, ik vind hem goedgekeurd. Ik ben er best blij mee. Nou, mijn doos is helemaal leeg. Dus we hebben alles gehad. Nou ja, alles is goedgekeurd gelukkig. De pony's ook. Dus bedankt voor het kijken naar deze video. En tot de volgende video. Ja, doei!